Het directoraat ondernemerschap van het ministerie van Economische Zaken heeft een driedaagse training basisvaardigheden ondernemerschap georganiseerd voor startende ondernemers. De training richtte zich op onderwerpen zoals businessplannen, financiële administratie en kostprijscalculatie. Tot nu toe zijn 400 deelnemers getraind met als doel hun bedrijven professioneler en winstgevender te maken. Het ministerie biedt daarnaast financiële ondersteuning om producten en diensten efficiënter en internationaal te vermarkten. In Saramaca worden momenteel wegen hersteld via twee parallele projecten. Een asfalteringsprogramma van het ministerie van Openbare Werken en een rehabilitatieprogramma van de Wegenautoriteit. Het OW-programma richt zich onder andere op de Sidodadiweg, die prioriteit krijgt vanwege ernstige schade en zwaar verkeer. Het rehabilitatieprogramma van de Wegenautoriteit richt zich op de Oost-West-verbinding, een cruciale route voor transport en toerisme. Vierde en vijfde klassers van OWS Flora 1 zijn voorgelicht over seksuele delicten tijdens een voorlichtingsdag georganiseerd door de werkgroep Wijken in Ontwikkeling in samenwerking met het Universiteitsinstituut voor Kinderrechten, UVK, en de Paramaribo South Lions Club, PSLC. Het initiatief richtte zich op bewustwording en bescherming tegen misbruik. Daarnaast steunt PSLC de kinderen door twee kersenbomen op het schoolterrein te planten, terwijl het UVK aandacht vraagt voor betere naleving van kinderrechten in Suriname.